Koopt u notenkrakers die echt noten kraken. Kilo's heb je sneeuw voor op de daken. Voor telefoon of laptop. Met één drukje op de knop van hop hop hop. Hop hop hop. Hop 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 hop. Naar Carola's Christmas Shop. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop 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 hop. Naar Carola's Christmas. Tot en met 30 december in de theaters de leukste kerstmusical van het jaar, A Christmas Carola. Boek dus nu je kaarten op carola.christmas. Naar Carola's Christmas Shop. Koop voor meer dan €100, dan versturen we het voor mop. Ja!